Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. Op de satellietfoto wolken boven Nederland met in het noordoosten dunne bewolking en af en toe de zon. Maar in het zuidwesten is de bewolking dikker en van het zuidwesten uit gaat het vanochtend ook regenen. In het noordoosten schijnt eerst nog de zon. De wind waait vanuit het zuidwesten, neemt toe tot matig, vrij krachtig aan zee. En vanmiddag is het eerst grijs en regenachtig, maar van het westen uit wordt het geleidelijk aan droger. En het wordt vanmiddag hooguit 23 graden en dat is een stuk minder warm dan gisteren. Vanavond kan er nog een enkele bui vallen, vooral in het oosten, verder overwegend droog en een temperatuur van 19 tot 20 graden bij matige zuidwestelijke wind. En morgen opnieuw een wisselvallige dag met zon en wolken en vooral in de middag een paar stevige buien. En het wordt niet warmer dan 20 tot 22 graden. En de dagen daarna is het licht wisselvallig. Maandag een overwegend droge dag, maar dinsdag en woensdag is de kans op een bui groter. Maandag wordt het nog 20 tot 22 graden, maar dinsdag en woensdag wordt het niet warmer dan 18 of 19 graden. En dat is te laag voor de tijd van het jaar. Dit is Diana Woei van Weerplaza.nl.